De verkeerscijfers in Friesland wienen de oranje 4 vieren op involging van dieptepunten. Als ontjuwd meldt de Vereniging van Makelders, de NVM, goed nijs. In het derde feestjaar van 2013 waren in Friesland zo'n 129 wenningen verkocht. De laatste 3 maanden in één keer volle meer, 954. Dat is een groei van 31%. 10% meer als het landelijke gemiddelde. Ik denk een inhaalslag momenteel in de merken. Friesland rent altijd wat achter, maar je hebt nu een forse inhaalslag maken en dat het volgens mij mee te komen met de betaalbaarheid. De betaalbaarheid van wenningen is heel goed momenteel en daardoor hebben wij hier een heel goed vierde kwartaal draait. Het is net zo dat nou de huizenprijzen omheen gaan. Die blijven gelijk of zak je nog een beetje. In Friesland kost een huis in terugsnee 200.000 euro. Wenningen worden wel gauwer verkocht. Maar dit geldt net voor huizen die al heel lang te keep stingen. Kansloos. Nog 3% het kans op verkoop als meer dan 3 jaar te keep is in de statistieken. Was er het eerste kwartaal bij wezen? Het eerste kwartaal 40% van de transacties gebeurt in het eerste kwartaal. En dan gaat het al gauw naar 17%. Dus echt heel scherpe prijzen. Keurig er vast in. Eerste kwartaal meeste kans op verkoop. Zelfs de krimpregio Noord-Friesland die het voor de verhoring goed op de huizenmarkt. De positieve cijfers zeggen wat over het vertrouwen van de consument en over de toekomst. Ik denk dat wij de trend te pakken hebben omheen. En wij hebben alle vertrouwen in het komende jaar hier. De makelaars kennen we leidje? Ja, zeer positief. Wij met z'n allen zeer blij natuurlijk. Verkopers en kopers in deze merken. Ben wij heel positief stemt. Na jaren van teruggang en negativiteit en slechte berichten, werkloosheid. Ik op protomakelaarskantoren. Ja, hebben wij nou de positieve signaal hebben ik met z'n allen te pakken. En dat werkt natuurlijk wel met z'n allen.